CD tip van week 51 zijn de local natives met de CD, hun eerste CD, die heet Gorilla Manor. Local natives is een band uit Los Angeles in de Verenigde Staten. Is echt de laatste hype van 2009, maar vooral de grote belofte van 2010, want deze band gaan we nog heel veel van horen. Het leuke aan de local natives is dat ze combineren de invloeden van de New York muziek scene. New York is een heel erg broedplaats voor nieuwe bandjes die met nieuwe invloeden en nieuwe dingen komen. En dat combineren ze met de degelijkheid van de muziek die normaal gesproken uit hun regio komt. California dus. Wat meteen opvalt als je de band beluistert is dat ze hebben hele mooie harmonieën. Die zitten heel goed in elkaar. Denk een beetje aan Crosby, Stills, Nash & Young of wat de laatste tijd de Fleet Foxes heel erg bekend hebben gemaakt. Dat vind je heel erg terug in de muziek. Moderne arrangementen. Ook weer even een voorbeeld erbij halen. Grizzly Bear is een band die de arrangementen heel spaarzaam inzet. Maar ze gebruiken arrangementen om de muziek creatiever te maken en niet om de muziek vol te laten klinken. Dus wordt echt om de composities mee te verrijken wordt dat gebruikt. En als laatste de drums. Ze hebben een hele goede drummer. Er zitten heel veel leuke dingetjes in met zijn drum. Veel tribal invloeden hoor je terug. Maar de drums zijn op een prettig niveau qua volume teruggebracht. Waardoor je niet de hele tijd zit te luisteren naar een drum die recht in je gezicht komt. Maar het is gewoon een prettig aangenaam voor je. Intelligent, het is catchy, het is laagdrempelig, 2-3 keer. En je hebt eigenlijk al gehoord dat het echt erg goed is, maar dat het ook blijft plakken. En voorbeelden voor de band zijn heel belangrijk. Ik denk Simon & Garfunkel, misschien hier en daar een stukje Talking Heads. De band Fleet Foxes en Grizzly Bear, die ik net al een stukje liet vallen. En Yesayer. Yesayer is een band die de wereldmuziek invloeden terug heeft gebracht in de popmuziek, zoals Paul Simon dat deed met Graceland in de jaren 80 al. En ik denk dat dit echt een van de grote platen van 2010 gaat worden, dus gaan we zeker een stukje luisteren. Heb ik ook nog een concerttip voor deze week. Vrijdag 18 december speelt in de Spot in Middelburg de Nederlandse Excelsior band Daily Bread. Dat is een hele jonge band, ze zijn al meerdere malen bij de Wereld Draait Door geweest, maar ze zijn erg tof. Erg energiek. Ze noemen zichzelf een sexy garage dance band. En ik denk dat ze niet ver vandaan zitten. Dus ga eens beluisteren.